Maar de boeren mensen merken. Zout je met zeur op de achtergrond is prachtig mooi waar en droog. Maar prutte mensen. We organiseren dit omdat we natuurlijk de boer in stand houden willen. En omdat de producten heel gezond zijn, daar willen we alleen maar orde van. Net van te besteden. Ik vind het een hele mooie hobby omdat het bij levende beesten ontwerp is. Ze stekken wel, maar dat valt best af. Maar ze hebben daar hele nieuwe bijen kweekt die eigenlijk net meer stekken. Ja, weer ik hier zo'n marktpalen. Het is heel alle verschillende lengtes. De grutten, minskes, van alles wat. Ja, dubbel 2. De naam komt voort uit dat wij 2 stellen binnen, 2 zussen en ja, dat jouwt de naam. Meeskenmerk en dat is gewoon een fantastisch concept. Wij willen gewoon de consumenten weer in contact brengen met de boer. Rechtstreeks van de boer had alleen maar voordelen. Het grootste voordeel is die rappel had minder handeling, minder bewerkingen. Daardoor is de kwaliteit beter. Want hoe meer handeling, hoe meer beschadiging. En dat we gewoon een kwartere handel krijgen, zeg maar. En ja, dat we die tussenhandel eruit krijgen. Hè? En dan hebben we een eerlijk product en dan kan de boer het meeste erom verdienen en de consument is er ook happy mee. Alles wat hier op deze tafel staat is eigenlijk van ons moestuintje van onze school. En dat verkopen wij hier. En ja, dat is allemaal uit onze moestuin. Biologisch is super!